Het Emmapark heeft er nieuwe bewoners bij. Sinds enige tijd worden hier bijenvolkeren gehouden. En dat gebeurt niet alleen voor de honing. Ook de biodiversiteit van het Emmapark en de omliggende groengebieden knapt er flink van op. Imker Elno Jonge ontwikkelt de bijenpopulatie in het Emmapark. Nou, op deze plek staan 2 topbarhiven. Op zijn Nederlands een toplattenkast. En die lat komt hier zo in. Die schrijf je allemaal tegen elkaar aan. Uiteindelijk komt er zo eentje tegen. En de bijen bouwen dan, die gaan hier dan aanhangen, als het ware. En bouwen dan het raamwerk, zoals je dat hier kunt zien. Omwonenden zijn natuurlijk van harte welkom om bij de bijen een kijkje te komen nemen. We hebben daar een infobord gezet, daar kun je van alles over lezen waarom deze bijen hier staan, wat ze eigenlijk doen en wat een functie van een bij eigenlijk is. En 1 keer in het jaar oogsten de honing, dus die kunnen ze ook kopen. De rest van de honing laten we eigenlijk gewoon zitten, want het is ook gewoon het wintervoer voor de bijen. En we kijken gewoon af en toe hoe zo'n volk zich ontwikkelt en dat zegt heel veel over een gebied. Want, net als de schapen die Elno houdt, zorgen de bijen voor een betere biodiversiteit in het park. Schapen verschralen de bodem, waardoor bloemen en kruiden meer kans krijgen om te groeien en te bloeien. En de bijen helpen weer door bloemen te bestuiven, waardoor er steeds meer bloemen komen. Dus hoe beter zo'n bijenvolk zich ontwikkelt, hoe meer biodiversiteit. De combinatie van bijen en schapen draagt bij aan zowel de wens van de gemeente Brunsum als de ambitie van Elno om een aantal groengebieden op een natuurlijke manier te beheren. Mijn ambitie is eigenlijk zoveel mogelijk kleine natuur beheren en ontwikkelen. Ja, want het gaat eigenlijk niet zo goed met de biodiversiteit. Ja, en daar wil ik gewoon iets aan doen. Meer informatie over de bijen, schapen en het natuurlijk beheren van de groengebieden in de gemeente Brunsum is te vinden op www.natuurlijkheuvelland.nl.